Er zijn verschillende universeelmeters, multimeters, analoge met een wijzer en digitale met een display. Ook op die displays is dan wel weer wat verschil te zien. Zoals deze meter, die geeft hier nog een HV aan dat dit high voltage is in deze stand. Zo verdwijnt hij. Terwijl deze helemaal niet aangeeft in welke stand die staat. En deze geeft keurig aan AC volt. Bij deze universeelmeters die analoog zijn, is ook een groot verschil. Deze heeft bijvoorbeeld geen spiegelschaal. En deze heeft wel een spiegelschaal. Maar goed, die is wel weer veel kleiner. Dus of dat dan beter uit te lezen is. En zoals deze heeft ook een standaardschakelaar. Terwijl met deze omgeplucht moet worden. Sommigen hebben nog weer een extra. Zoals deze. Transistortester erbij. Condensators kunnen getest worden. En gemeten. De frequentie meet deze. Deze heeft dat soort extra's. Als bijvoorbeeld een batterij die gemeten kan worden, waarbij de batterij wat belast wordt en de spanning dan gemeten wordt. En deze heeft bijvoorbeeld ook weer een transistortester. En de stroombereiken kunnen ook behoorlijk verschillen. 10 ampère, 20 ampère. Terwijl dit soort meters over het algemeen maar een aantal milliamperes kunnen doen. Een ander heel groot verschil is bij de analoge meters is dat ze een andere ingangsweerstand hebben. Met andere woorden, zij belasten de schakeling veel meer. Waar het bij de digitale over het algemeen wel 10 of 20 megaohm is, wat de ingangsweerstand is, de belastingsweerstand is, heb je hier bijvoorbeeld 20 kiloohm per volt. Dus afhankelijk van welk spanningsbereik je hebt, heb je dan hier het spanningsbereik van bijvoorbeeld 50 volt. Dan heb je dus 50 keer die 20 kiloohm per volt heb je dan dus als belasting. Ga je een schakeling belasten, dan meet je dus mogelijk iets anders dan dat je had gemeten zonder dat je die weerstand eigenlijk parallel zette. Dit is een Russisch exemplaar trouwens, uit de 70er of 80er jaren. En die heeft wel nog een aardigheidje dat hij ook een toongenerator is. Er komt 1 kHz uit en 465 kHz. Dus dat is vlakbij de middenfrequent zoals vroeger op de middengolfradio's gebruikelijk was. Dit is dan nog gemodelleerd met het 1 kHz toontje. Dus zo hebben sommige universeelmeters wat extra's. Handig is bij een analoge meter dat je kan zien of iets meer of minder wordt. Dus hij is minder nauwkeurig af te lezen, maar je kan wel verschillen beter zien. Bij een gewoon display kan je het goed aflezen, maar dat is het dan ook. Gewoon een absolute waarde. Een dergelijke universeel meter laat mooi zien dat digitaal en analoog mooi samengaan. Bovenin zien we digitale, maar om dan steeds de getalletjes af te lezen of iets meer of minder wordt, heb je gewoon beneden de streepjes eigenlijk. Nu wordt het minder en nu wordt het meer. Dus het is ideaal met afregelen dat je dan dus kan kijken of het meer of minder wordt. Ga je ohms meten, dus weerstand met een digitale meter, dan zet je gewoon de standaardschakelaar op die stand in het gewenste bereik en hij geeft meteen aan wat je meet. Je hebt ook de automatische ranging meters. Dus deze schakelt automatisch over. Dat hoef je dus niet te zetten in een gewenste stand. Je zet gewoon neer, ik wil weerstand meten. En hij gaat zelf het betreffende bereik kiezen. Dat is altijd goed opletten, want nu staat het megaohm. Maar het kan dus zijn dat als je een bepaalde weerstand meet, dat die in één keer op kilovolt gaat zonder dat je het in de gaten hebt. Hetzelfde heb je ook met spanning. Nu meet je bijvoorbeeld eigenlijk niks. Dus dat is toch wel 4, 3. Maar er staat achter millivolt. Dus dat hij een beetje zweeft. En dat is dus altijd goed in de gaten houden. Dat je denkt, ik meet toch de hele tijd een bepaalde spanning. Maar dan kan het zijn dat hij in één keer naar een ander bereik is gesprongen. Dan kan je dat ook weer hold zetten en de range handmatig doen. Maar daar moet je allemaal wel op letten. Ga je weerstand meten met een analoge meter, dan moet je altijd even de meetpennen kort sluiten. En dan
aan de voorkant of aan de zijkant aan een knopje de meter op 0 zetten. Dat scheelt natuurlijk een beetje of je een volle batterij hebt of niet. En dan kan je pas weerstand meten. En dan blijft het natuurlijk een beetje, ja, afhankelijk van waar de meter staat, gokken wat voor weerstand het exact is. Misschien nog even een tip voor als het display een beetje, ja, smotsig eruit begint te zien. Misschien een tintspetter erop gekomen die eraf gepeuterd is. Of gewoon wat kleine krasjes. Daar heb ik Super Turtle Wax voor gevonden. Het is gewoon autowas. En het is op zich zacht. Maar het blijkt toch een klein beetje, ja, schurend te zijn. Je moet geen schuurmiddel of iets dergelijks op het display doen. Dit werkt trouwens ook bij digitale universeelmeters. Maar gewoon erop doen, flink poetsen, net zolang tot alle krasjes weg zijn. Dat werkt op zich, heb ik goede ervaringen mee. Goed napoetsen en het ziet er weer heel strak uit. Ik vond het een interessante video. Abonneer dan op mijn kanaal en of geef een duimpje. Heb je vragen, stel ze ook gerust hieronder.